iedere maand hebben we een ander thema en ook een andere partner. Maar nu hebben we een partner die voor de tweede keer hier terugkomt. In juni waren ze hier al met data-gedreven onderwijs. Heel interessant. En nu gaan ze een technologietrendsrapport presenteren. Komt binnenkort aan, maar dan gaan we natuurlijk niet zomaar een rapport ergens naar beneden droppen en leest u maar. Nee, er moet eerst over gediscussieerd worden. We hebben filmpjes gemaakt, korte boodschappen over wat die trends nou precies inhouden. We hebben mensen die onderzoek hebben gedaan, allerlei trends in de technologietrends in het onderwijs. We hebben zelfs nog een performance van embodied learning. Natuurlijk mensen uit het onderwijs die software aanbieden. Van alles en nog wat. We krijgen leraren op het podium, ook leerlingen die allemaal vertellen over technologie in het onderwijs. Maar we beginnen natuurlijk met de mensen van KennisNet zelf. Want wat houden die in, al die technologietrends? Daar zijn we natuurlijk wel benieuwd naar. En hoe doen ze dat? Dus dames en heren, mag ik een hartelijk applaus voor Madelief Keijzer en Michael van Wetering. Lieve mensen, welkom voor de tweede keer alweer. En normaal zitten de partners altijd aan het einde en vertellen waarom we die avond doen. Toen kwamen ze met een rapport, toen zei ik, nou, dan komen we nu dan aan het begin even uitleggen wat het nou precies is, die technologietrends. Maar voordat we over die trends gaan praten, hoe komt zoiets tot stand? We kunnen niet in de toekomst kijken, maar je kunt wel onderzoek doen natuurlijk, verkenningen. Hoe hebben jullie dat gedaan? Ja, je doet dat niet op een moment. Wij zijn bij ons team innovatie bij KennisNet gewoon heel erg geïnteresseerd in informatietechnologie en allerlei vernieuwingen. Dus dat volgen we allemaal. En dan kijken we met elkaar van ja, wat gaat er nou echt impact hebben in de komende tijd? En dan kijken we ook naar wat er in het onderwijs speelt. En hoe technologie zou kunnen helpen om daar belangrijke dingen op te lossen of juist dingen nog leuker te maken. Ja. En die combinatie zoeken we. Oké, dus er zijn ook gewoon trends in onderwijs zelf die los van technologie staan, maar waar technologie dan een oplossing zou kunnen zijn. Ja. Kun je er voorbeelden van geven? Nou ja, het grootste voorbeeld is eigenlijk wat dan de verzamelnaam gepersonaliseerd leren. Hè? Dus meer rekening houden met de verschillen tussen kinderen in het onderwijs. Verschillende talenten, verschillende dingen hulp nodig. En daar kan je met ICT best een hoop aan doen. Door te kunnen differentiëren, zoals het dan in jargon heet. Ja. Dus verschillende kinderen verschillende dingen kunnen aanbieden. Oké, maar dat klinkt heel mooi. Wat minder prettig in het onderwijs, er moet steeds meer voor steeds minder geld. Kan technologie daar helpen? Wordt het alleen maar duurder? Nee, dat is ook wel degelijk een thema wat breder speelt. En waar ICT ook zeker een oplossing voor kan bieden. Dus we kijken naar hoe kan je het proces goedkoper maken met ICT, maar ook hoe kan je misschien op ICT zelfs ook bezuinigen. Dus soms hoeft het ook gewoon niet. Hè? Dat zou je misschien wel eens vergeten, het is prachtig spul, maar soms is een face-to-face gesprek gewoon beter natuurlijk. Ja. Iets over de methodologie, want kijk, we hebben het over de komende 5 jaar, we kunnen niet in de toekomst kijken, maar een van de methodes is van de hype cycle. Hè? Die kent u misschien wel, zo'n beweging. Veel technologieën doorlopen die ontwikkeling. Wat houdt dat precies in, die hype cycle? Nou ja, je ziet elke technologie eenzelfde ontwikkeling doormaken. Dus een soort van trigger, van hey, het is er, wat kan het eigenlijk? En dan stijgen de verwachtingen steeds meer over wat het zou kunnen betekenen. Eigenlijk tot onhaalbare hoogte. En dan dondert het in elkaar. Ja. Je kunt het daar zien. Het dal der desillusie is inmiddels de term. En daarna krabbelt het weer overeind en weten we wat het ongeveer te bieden heeft. Ja. En wat wij doen is aangeven, nou, die trends die we zien en die we relevant vinden, die zijn ongeveer hier op die hype cycle. Dus als je aan de slag gaat met iets wat aan de voet van de berg staat en wat nog helemaal moet worden uitgevonden, dan neem je een vrij groot risico. Dat is prima, maar dan weet je dat als je daarmee aan de slag gaat. Ja, dan loop je eigenlijk te ver voor, maar wie weet. Nou ja, als je je daar maar van bewust bent. Ja. Dus wij willen eigenlijk gewoon zorgen dat scholen wel overwogen keuzes maken. Het zijn hun eigen keuzes. Ja, er zijn natuurlijk nog wel veel verschillen tussen scholen, wat dat betreft. Ook wel lastig dat erin mee te nemen natuurlijk. Maar jullie hebben 4 trends gedefinieerd die je eigenlijk overal ziet terugkomen op verschillende manieren. Nou, daar hebben we straks korte videoboodschappen van, hè, zo doen we dat dan. Even kort samen te vatten, maar we kunnen even kort zeggen, de 4 trends, wat zijn ze? Om te beginnen hebben we geconstateerd, als je kijkt naar de hype cycle, dat er een aantal trends zijn die, of dat noemen wij eigenlijk al niet trends, maar trends, maar voorwaarden om überhaupt te kunnen innoveren met ICT. En dat noemen wij het ICT-fundament. En dat is eigenlijk werken in de cloud met een device en een goede verbinding. Ja. Dat wij merken dat dat eigenlijk een voorwaarde is om überhaupt te kunnen gaan innoveren met ICT in het onderwijs. Okay. Dat is de eerste. Dus niet meer allemaal alleen een schriftje, maar gewoon met een tablet en dan kun je overal inloggen. Maar dan gaan die kinderen toch alleen maar zitten Facebooken, of niet?
Nee. Dat denken we niet. Nee, dat zonder te bezien. Dat hangt er vanaf wat je ze te doen geeft, denk ik. Ja, om zoiets goeds te doen geven. Ja, nou ja, gaan we om en om? Ja, dat is goed. Oh, prima. De tweede die we zien is datagedreven onderwijs. Je vertelde bij de opening al dat we daar de vorige keer een hele avond aan gewijd hebben. En eigenlijk zie je daar twee belangrijke dingen. Je doet iets met gegevens uit het leerproces. Dat doe je met adaptief leermateriaal. Nou, daarvoor heb je dus dat device nodig om je eigen leermateriaal te kunnen gebruiken en in je eigen tempo te kunnen werken, in je eigen volgorde. En een ander ding wat we expliciet beetpakken is wat we noemen de persoonlijke leeromgeving. En dat is dan eigenlijk de omgeving waarin allerlei vakken zitten en allerlei dingen die je nog moet doen. En wat dan daar weer in jouw persoonlijke voorkeur wordt aangeboden. Die personalisering. Ja, precies. Ja. En daarnaast zullen leerlingen altijd klooien met wat je ze ook geeft. Dus ja, tablets zijn of agenda's. Dat heb je nou eens wel gezien. Je geeft het plastic, ga helemaal los. Dat is de volgende... Oh, trend nummer 3. En dat doe jij nog weer. Oh, leuk. Ja, daar heb ik niet zo ingestudeerd. Dat is de do-it-yourself en de Baker Movement. Ja. Nou, daarvan zien we alles. Mogelijkheden daarvan zien we hiernaast. Ja. En nou, daarover leggen we ook uit wat dat betekent en wat je daarmee zou kunnen. Maar wat is Maker Movement dan meer dan alleen leuk knutselen? Zo kan je het ook noemen natuurlijk. Nou, Maker Movement gaat ook om het principe dat mensen juist heel veel hun experimenten met elkaar delen. En dat je daarop voort kan borduren. En dat je een soort open, dat heel open is. En dat je van elkaars dingen die je ontdekt hebt, dat je daar van elkaar kan leren. En dat ook weer her kan gebruiken. Oké, zo'n soort democratisering van het productieproces. Precies. Om het even zo duur socialist te zeggen. Ja, dat zeg je heel goed. Okay. Ja. Nou, nummer 4. Ja. Als vierde, en het verst weg nog, hebben we slimme sensoren geduid. En die valt uiteen ook in twee stukjes, wat we noemen smart building. En dus je kan in gebouwen kan je met sensoren eigenlijk hele goedkope, hele kleine computertjes die je niet meer kan waarnemen eigenlijk. Die ook in onze smartphones zitten en in die blokken die je hierachter ziet liggen. Ja. Die nemen de omgeving waar. Je kunt die gegevens delen op het internet en die kunnen daar acties op gaan ondernemen. En in een gebouw kun je de temperatuur en de luchtkwaliteit en dat soort dingen kun je regelen. Maar ook op je persoon. Hè. We hadden vorige Tech Talk over data gedreven, hadden we hier Joost Platel, die helemaal in de quantified self-beweging zit. Quantified self, alles meten van jezelf. Polsbandjes en daarmee je bewegen, slaap. Ja. Hartslag, dat soort dingen meten en daarmee eigenlijk weten hoe het met je gaat. Op een andere manier dan gewoon, voel ik me lekker ja of nee. Ja, want met sensor gaan we meer echt in het internet leven. In plaats van dat je het internet opgaat en zo. Ja. Maar dat klinkt wel weer wat verder weg. Als je deze vier trends zo in de tijd schetst, gaat dat tegelijk? Of zitten ze ergens anders op die hype cycle? Nou ja, zoals we ze nu keurig in volgorde hebben gedaan, zo concreet zijn ze ook. Hè. Het fundament staat heel dichtbij. Dat is... al op dat plateau van productiviteit aangeland. Er gaan ook nog allerlei dingen mis, maar daar weten we al heel veel van. En dat datagedreven, dat zien we wat al dichterbij komen. En do-it-yourself en slimme sensoren liggen ietsje verder weg. Mm. Hoewel we met name bij dat do-it-yourself al heel veel leuke dingen in het onderwijs zien gebeuren. En die kun je in de kleine zaal ook zien. Ja, soms beginnen grote veranderingen bij kleine, eenvoudige dingetjes. Zeker, die dan... Ja. Wie had ooit bedacht dat internet zo'n hit zou worden? Dat dacht ik in het begin ook niet natuurlijk. Ja. Maar technologie verandert, samenleving verandert snel. Zijn er ook dingen in het onderwijs die eigenlijk gewoon altijd wel hetzelfde blijven? Ik bedoel, waarom gaan we eigenlijk nog naar onderwijs als alles op internet staat? Even iets stoms te vragen. Ja, nou, wij kijken ook naar de kerntaken van het onderwijs. Die zijn gedefinieerd door de onderwijsraad. En dus je zal altijd kennis moeten overdragen. Je moet leerlingen socialiseren, laten... goed kunnen omgaan in de maatschappij. En je moet ze voorbereiden op de beroepsbevolking, als beroepsbevolking, waar ze later terecht gaan komen. En wij kijken ook naar alle ontwikkelingen die er, technologische ontwikkelingen er zijn, en wat voor impact die hebben op die kerntaken van het onderwijs. En daar zie je dat met name bij kennis er nu wel een heel grote uitdaging is, dat we door het internet ontzettend veel kennis overal en nergens vandaan kunnen halen. Ja. En dat is natuurlijk een uitdaging. En dat daagt je uit om na te denken over je rol als onderwijs. Ja, informatie is nog geen kennis natuurlijk. Nee, zeker niet. Nou ja, wat je wel heel mooi las ik dat laatst ergens. Dat als informatietechnologie zo raakt hoe je met informatie omgaat. En het raakt ook hoe je communiceert. En de meeste definities van leren zeggen, nou, leren is betekenis geven aan informatie. Is met elkaar communiceren. Dus als dat zo verandert rond informatie en communiceren, dan kan het niet anders dan dat onderwijs daar gewoon flink mee te maken gaat krijgen. Ja. En ook zou moeten, omdat dat ook de maatschappij is waar leerlingen in terechtkomen en in moeten functioneren. Ja. Okay.
Tot slot, vandaag lanceren we dus die trends. Daar gaan we het over hebben. Dat wordt natuurlijk ook weer allemaal meegenomen. Wanneer komt het rapport eraan? En als mensen zich er nog tegenaan willen bemoeien, hoe kan dat? 13 december kun je het downloaden, digitaal. Dan vinden we het heel erg fijn als mensen het gewoon kritisch lezen. En zeggen van, weet je, die adviezen die je geeft, daar heb ik nog wel een vraag over of een suggestie. Of goede voorbeelden die in het onderwijs al zichtbaar zijn van technologieën om anderen mee te helpen. Dan voegen we die graag toe. We willen eigenlijk met name het gesprek op gang brengen over wat je dan met die technologie aan zou moeten in het onderwijs. Want ja. We kunnen wel zeggen, het gaat allemaal heel hard en hoe hou je dat bij? Maar met elkaar hebben over hoe je daarmee om zou kunnen gaan en wat je dan wanneer zou moeten toepassen, dat is eigenlijk het interessante gesprek. Ja. En dat is belangrijk, dames en heren. Het gaat om onze kinderen, de volgende generatie. Ja. Goed, daar gaan we het vandaag over hebben. In ieder geval hartelijk dank voor deze korte inleiding. We hebben straks nog video's, we hebben performances, we hebben heel veel gesprekken. Ik hoop dat er een goede kick-off is van de technologietrends. Dus hartelijk dank, Michael van Wetering en Madelief Keijzer. Dankjewel.